Justerjoen en de aanroende nacht weer het compleet jest. Maar rein, mijn hudde onstwarmige wien. Ja, ik flinke wien stitten. En joh today, ik ga aardig wat zinnenhandje bij mij in huis. Maar de zinnen moest daar gewoon toch ik beliers Jan, want de bewolking nam met ta. Joen en vannacht bewolking. Maar misschien willen ze even wat heel lichter aan, maar ik houd het op meest of heel al droge nacht. De temperaturen zo'n 9 graden neemt maar een warme nacht. Zeker voor deze tijd verdienen. En de wind matig en vrij krachtig uit west en zuidwest waai. In het kust- en waardgebied krachtig, krijg 5 en 6. En dan zet ik terug naar het waar van morgen. En morgen is het ik bewolkt, of eerst is het meest bewolkt. Maar kans op rein, lichte rein. Maar in het tweede pad van de middag kunnen de zinnen er nog wel eens even terugkomen vanuit het noorden waai. De temperaturen binnen weer heeg, 9 en 11 graden. En de wind die komt uit het westen waai en die zal matig en vrij krachtig wezen. Ja, in de kustgebieden en bij grote weteroppervlakten luidt de temperatuur dus wat lager onder invloed van het koude wetter. Wel, we zeggen vooruit na een weekend wat er wezen mij. Zinnen, bewolking, temperaturen 8 of 9 graden. Nog altijd nog een hege kant voor deze tijd van het jaar. Want gewoon wij luidt de temperatuur om en bij de 6 graden in de plus. En dan in de nacht van sneeuw op sneeuw komen ze op wat frost onder groen. 0 en 2 graden in de plus. En manje is het weer meest bewolkt. Maar ik dan nog een te hege temperatuur. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.